Welcome, this is the energy vibration Lezing voor de obsolete sun, moon en rising sign. Ik moet best wel zeggen bedankt voor het terugkomen. Deze energy vibration Lezing is voor de mensen die is geboren november 29 tot en met december 17. Oké. Het is een zeer, zeer positieve week voor sommige van jullie, omdat there is the energy of justice, maar de energy of justice, sommige van jullie, with the energy of justice is that justice come in, of je help een situatie to bring justice in, okay? And it is a situatie waar je bring justice in for a family, okay? There was an injustice that has gebeurd met de family en je probeert deze situatie in balance om te brengen, oké? Als we bekijken maandag draag je de energy vibration en dus op maandag is die energy voor de jonge mensen, dus de mensen van 0 tot en met 40. Maandag is een dag waar jullie hebben een situatie, een onttreksituatie en je brengt vrede to een situatie dat je hebt met de prinses van Pentacles, dat is een stier, maak of steenbok persoon. Eindelijk breng je vrede naar een situatie, oké? Je brengt vrede naar een situatie. Dinsdag krijg je een bericht dat je moet best wel geld uit kan betalen om een paar mensen dat je hebt ingebracht in een situatie. Sommige van jullie krijgen best wel een situatie met geld. Ga je best wel krijgen, oké? Dan als we gaan even verder, woensdag dan de dag, heb je een situatie als je bent op zoek naar een nieuwe zaak, bedrijfszaken of bedrijfsvereniging of dat soort dingen. Of je bent op zoek naar een nieuw huis of je hebt een aangebod op een huis gezet. Goede nieuws komt daar naartoe. Oké, goede nieuws komt daar naartoe. Ik zie het weekend is een positieve weekend. Ik zie dat sommige van jullie dat was in een relatie met iemand dat is een stier, maak of steenbok. Met een kind eindelijk geluk komt voor diegene en de kind. Je brengt vrede. Een situatie dat was niet goed in het verleden, breng je deze situatie vrede in deze situatie en breng je een positieve situatie terug. Ik zie dat je brengt een nieuwe start voor een kind en de moeder. En dit is best wel goed. Vanwege doordat is zoiets als je krijgt valse informatie en je werkt aan de valse informatie. En nu de waarheid komt uit en je probeert die kinderen terug bij elkaar, de mensen terug bij elkaar om te verplaatsen. En dit is best wel goed. Wat nog zie ik hier gebeurt, is dat sommige van jullie die werkt met een stiermaker of steenbok of heef. Ik ken je broer, ik ken een zakelijke partner, ik ken iemand die je kent, ik ken een vriend. Dat was een verschil van mening. Naar nou komt vrede tot deze situatie. Nou komt echt vrede tot deze situatie. En dit is in een zeer, zeer positieve manier. Oké. Dus, wat heb je? Geduld. Houd best wel voor jezelf. Sommige van jullie dat sommige van jullie jullie kunnen in een relatie met een stiermaker of steenbok en de relatie was even
er was verschil van mening. Relatie was even out of balance and that sort of a thing. And now komt here in positive energy. Now is there a voorronde. Niet vergeten, sommige van jullie krijgen goede nieuws. Je krijgt informatie. Dat geld komt naar je toe. Als je hebt een kinderbijslag of waar je partner hebt niet betalen voor je kinderen en dat soort of a ding. So it says justice come in and die moet wel nou gaan betalen. Dus je krijgt een brief dat je krijgt de geld. Dus je hebt best wel genoeg geld voor de kinderen om de kinderen spullen even te kopen om terug naar school. Sommige van jullie wensten en dromen over een kind is uitgekomen. In de sens dat als je kind was van jou uit huis geplaatst, de kind komt weer terug in huis. Sommige van jullie hebben gewenst en gehopen voor een nieuwe stad. In een nieuwe huis, in een nieuwe onderwoonplaats en dat soort of ding. En dat ga je best wel lukken. Oké. Sommige van jullie krijgen nieuws dat je hebt overkomt een situatie. En sommige van jullie gaat even vrede naar een situatie brengt. En dit is best wel in een positieve manier, oké? So it says, the energy of justice komt op om jou om te laten zien, hey, ik heb foute informatie gekregen. Ik vind het verschrikkelijk wat is gebeurd. En ik ga mijn best nou even om deze situatie op in een positieve manier te behandelen. Dus je kiest voor vrede. En omdat je kiest voor vrede, je probeert een situatie, dat je krijgt een bericht dat je de winst dat je hebt voor een familie, dat even kan. En dit is, ik ken ook iemand dat is een rechter, of ja, ik ken een family rechter of zo, dat je krijgt een goede uitslag van deze situatie. It was as if there was a family rechter of that sort of a ding. En je krijgt goede nieuws of je gaat goede nieuws geven. En dit is zeer, zeer positief. Voor sommige van jullie, je krijgt goede nieuws van rechter. Als er was een onverschil, als er was een onttrek ding bij jou dat is gebeurd. Of een onttrek situatie in je leven dat is gebeurd. Je gaat best wel positive energy hier even uitkomen voor deze situatie, oké? Omdat als je ziet hoe de situatie is, als sommige van jullie hadden een conflict met een stiermaak of steenbokpersoon, met even geduld, deze conflict komt tot een einde en er is een nieuwe start voor iedereen, oké? Er is een nieuwe start voor iedereen. Dus maakt niet uit wat is gespeeld en wat is de situatie in deze week. De weekend is zeer, zeer positief. De weekend is vol van liefde. Sommige van jullie krijgen een bericht in de weekend over een nieuwe kind, een stad met een nieuwe kind of een nieuwe kind komen in je leven. En dit komt best wel op een zeer, zeer positieve manier in je leven. Niet vergeten om te luisteren naar je Sun, Moon, Rise en Sign. Thumbs up, deel deze video's zodat iedereen kan even krijgen deze goede bericht over vrede, over een situatie, een onterecht situatie. Daar komt eindelijk vrede
in niet alleen jouw leven, maar in de leven van iemand anders. Oké? Het is een eind naar een conflict. Ik wens jullie een zeer fijne week. Namaste.